West- en Oost-Berlijn gruwelijk gescheiden. Prikkeldraad door stenen stevig ommuurd. 28 harde jaren te lang geduurd. Koude oorlog, het lijden was niet te vermijden. De lente die het leed achter zich verbrandt, de vuisten niet langer tegen vrijheid balt, maar zoete kaarsjes van bloemen brandt. In Parijs bloeien de bloemen, de liefde en het licht, 's avonds zo twinkelend een blinkend gezicht. Lente in Parijs trek je uit de slome sleur, met Arc de Triomphe van een grandioze grandeur, waar de winter met de onbekende soldaat verdween. Ik zie duizelingwekkende dingen, de lente staat op springen. Grauwgrijze grachtengordels ontwaken uit een wollig gure winterslaap. Tulp uit Amsterdam, ik hoor mensen schateren en opgetogen zingen. De Moldau, een golvende tweeverdeler met baldadig blauw stromend water. Van beide kanten komen het geschater, huizen, straten stralen geler en geler. Aan de overzijde het oude stadsplein met een klok die slechte tijden heelde en verschilde door astronomisch te zijn. Een Europese metropool met alle allures van een wereldstad. Een beursstad, gedomineerd door wolkenkrabbers, zo hoog. Als brutaal boegbeeld de grote gele euro, met sterren in een boog. Deense tuindraden aan de Sonbrug als een geopende deur. Nieuwe architectuur doorbreekt eenzaamheid en sleur. De Turning Torso kronkelt aan de rand van het land. Twee vlaggen met eenzelfde kruis, verschillend van kleur. Rood, wit en blauw, geel wapperen zij elk naar de overkant. De zomer omarmend, vrolijk en eensgezind. Zonder gezeur. Bekend om rijke historie, mooie kunst en architectuur. Met de Dom als dominerend kathedraal stadssymbool. De op drie na grootste kerk van Europa in herfstig guur. Onder de hoge brug, zo vreemd blauw en groot, vaart op de Theems de herfst voort in een boot. Het parlement. Big Ben's klokkeninstallaties beluiden er het Londens eigenzinnige politiek vuur.
In het Noorse noorden kleuren van zacht pastel, herfstgebladerte in de kiem door koude gesmoord, Trondheim nat en koud van sneeuw en regen. Herfst lijkt winter, de kathedraal doemt op in de mist. Aan de rivier Nidelva fleuren de pakhuizen bijna fel, zwaar leunend op lange houten palen, het onderstel heel fragiel, daarmee ooit het waterpeil ontstegen. Een zeldzaam mooie maar zinkende stad, zeker in het winterseizoen, wanneer overstromingen zeeltocht oprukken vanuit de Adriatische Zee en je Venetië slechts op tijdelijke verhogingen kunt verkennen. Gedwee. Rome robuust en rond in de kunst van bouw, met als best bewaard gebleven monument het Pantheon, waar je als mens zo nietig bent onder het hemelgat aan alle goden trouw. Een zweem van oneindigheid, flauw en gauw, alleen de oculus die het natuurlijk licht zendt, terwijl het oog aan donkere binnenste wendt, gelijk een treurende vrouw in zwarte rouw. Een blizzard teisterde de stad toen ik er was, mijn eerste keer. De wind dwars door mijn jas, zwoegende wolken in de nacht, onheilspellend en indrukwekkend, gebruikte zijn brute kracht. Bulderende woestheid, op mijn gezicht deed de natte kou zeer. Een afgekondigde noodtoestand, mensen snelden heen en weer, hamsterde voedsel, want een straatverbod zou snel van kracht. Autoverkeer werd geweerd, het weer had New York in zijn macht. Dikke witte vlokken daalden onophoudelijk in de lege straten neer. Vuilnismannen en politie werkten gezamenlijk aan begaanbaarheid, terwijl de rood-wit gestreepte vlag onverbiddelijk wapper bleef. Op het blauw hadden sneeuwvlokken zich tegen de sterren aangevlijd. Tussen de hoge huizenblokken riep hij op tot vrije onafhankelijkheid. Chrysler en Empire State blikten neer op al die ononderbroken vlijt. Nog hoger de Freedom Tower, ondanks de dreiging onaantastbaar en safe.